Vandaag zien on Giselli me Julie te kletsen. We ben het over de generatie kloof bij de millennials ervarenmente voblië. Maar mi bomerse, de stille generatie en generatie X. Wie loopt alvast tegen deze generatiekloof aan? Hear me out. Onze ouders, onze grootouders, hun ouders weer, waarschijnlijk ook, zijn gewend aan een systeem. Je gaat zo hoog mogelijk scoren. Je gaat naar school, je gaat leren, je gaat jezelf bewijzen aan de maatschappij. Je gaat iets betekenen voor de maatschappij. Wees blij met het leven dat je op deze aarde hebt gekregen. En dat wanneer je doodgaat, dat je kan zeggen, ik heb geleefd. Ik heb gedaan wat ik wilde doen. En ik ben er heel blij en gelukkig mee. Dat wil ik mijn kinderen meegeven. We zijn gewend aan, je moet werken, je moet naar school, je best doen, rapporten halen, toetsen, examens. Alleen maar stress. De eerste 21 jaar van je leven heb je alleen maar stress. En het neemt toe vanaf dat je in de eerste zit van de middelbare school. Dan begint het echte leven een beetje te lijken op hoe het echte leven ook echt is. Er is eigenlijk niet heel veel veranderd hoor. De hele wereld is eigenlijk nu een middelbare school. Maar goed, side note. En op een gegeven moment hebben hun geleerd van, ja, je moet naar school, je moet werken, je moet je diploma halen. Maar end of the day, want hun generatie zit heel veel in burn-out. Ik ben een millennial. Mijn generatie ook, maar we komen er wel gauw uit. Het maakt ons wakker. Maar lekker alsof de generatie boven mij wel wakker is, maar nog niet weet hoe die dingen moet toepassen. En daar heb ik alle begrip voor. Maar ik wil tegen de mensen zeggen die zich afvragen, zit ik fout omdat ik niet fulltime meer wil werken? Ben ik lui omdat ik mijn vakantie opeis? Snap je wat ik bedoel? Dat zijn eigenlijk hele normale dingen die hun ook hadden moeten doen. En ik gun het ze ook. Je bent nooit te oud om voor jezelf op te komen. Nooit. Maar onze generatie, mijn generatie, ik ben een millennial. En alles beneden mij. Die leert echt om gewoon parttime te werken. En het werk wat je doet is of heel leuk. Je gaat je hele hart erin zetten. Of je doet het wel met een passie, maar niet je grootste passie. Want je moet toch wat inleveren als je in deze wereld werkt. Aan de hand daarvan, van je werk, of het nou leuk is of niet leuk is, heb je toch behoefte aan een sidejob. Niet een sidejob in de zin van je wilt hostelen of zo. Nee, maar je wilt iets doen. Buiten wat van je verwacht wordt, wil je iets doen voor jezelf. En daarom ga je op zoek naar een hobby of iets wat je leuk vindt. En daar ga jij je eigen bedrijf van maken. Je leeft van je salaris, maar wat je nog erbij verdient is jouw zakgeld. En dat is iets wat hun dan niet begrijpen. Dat je zo'n groot risico neemt om en een baan te hebben en te ondernemen. In hun tijd was het of ik ga dit doen, zoals ik het helemaal niet leuk vind. Gewoon hun hoofdbaan, hun enige baan was gewoon iets doen wat je helemaal niet leuk vindt. Iets doen waar je heel goed in bent, maar waar je niet warm of koud van wordt. Het is vol te houden, het is simpel en het geld komt binnen. Ik moet voor mijn gezin zorgen, want je hebt al kinderen waarschijnlijk. Waarschijnlijk had ik al 2-3 kinderen gehad als ik geen millennial was geweest. Dus het ligt niet aan de mensen, het ligt aan de tijd waarin we leven. Dat wil ik even gezegd hebben. Buiten dat was ik misschien getrouwd met een man. Of ik heb een relatie met een man, of ik woon samen met een man. Of had ik zo geleefd. En dan had ik misschien 3-4 kinderen. En dan moet ik en het rotbaantje doen. Ik weet niet trouwens, hoe ging het toen? Nou, of ik nou werk of niet werk. Als ik ga werken, doe ik een rotbaan. Want we moeten allebei werken om het huishouden te betalen. Dus dan heb ik dat en dan heb ik het huishouden, heb ik mijn kinderen, heb ik een huwelijk. Die man gaat ook iets doen waar hij goed in is. 6 dagen per week. 1 dag was hij vrij. Op zondag. En op zondag is zijn dag. Waar eindelijk iedereen samen was. 1 dag in de week. Want pa moest werken en ma is of aan het werk of druk met het huishouden en boodschappen doen en koken. En huiswerk van de kinderen en dit op school regelen en dat op school regelen. Je hoort het alweer. Dus heel vaak stond ze er alleen voor. Die vader moest 6 dagen per week werken en als hij thuis komt is hij moe. Eten moet klaarstaan. Dus je bent ook daarin aan het stressen en met die kinderen van me zou ik stressen. En dan zou ik ook nog stressen van ja, maar mijn man moet ook eten, want ik zou het wel voor hem over hebben, want ik weet, hij betaalt de huur, hij betaalt onze eten en drinken. Het minste wat ik kan doen is voor hem even een bakje eten maken. En ik maak hem nog wat hij lekker vindt ook nog erbij. Maar is dat een gelukkig leven? Dat vraag ik me af. Is dat een gelukkig leven? Je ziet elkaar 1 keer in de week en dan is het zijn dag en dan is hij moe. Dus waar ik zou denken, hoef ik het even 1 dag niet alleen te doen? Moet ik het alsnog alleen doen, want weet je, het is zijn vrije dag. Hij werkt 6 dagen per week.
Ik werk ook 7 dagen, 24 uur per dag eigenlijk. Wat niet erkend wordt als een baan, huismoederschap. Anyhow. Maar dat was toen de tijd zo, hè. Het is geen verwijt, het is geen schuld. Ik wil gewoon even een spiegel voorhouden. En toen op een gegeven moment zijn ze eruit gekomen uit die tijd. Vrouwen gingen werken. Vrouwen mochten stemmen, vrouwen mochten dit, vrouwen mochten zus, vrouwen mochten zo. En ik wil het niet afzwakken of zo. Nu klinkt het alsof ik heel onbeduidend ben. Helemaal niet. Ik ben heel dankbaar voor. Maar ik ben blij dat ik niet in die tijd heb geleefd. Daar ben ik gewoon heel blij mee. Te kunnen werken. Dingen opofferen. Vrouwen hebben altijd moeten vechten om gezien en gehoord te worden. Om te erkend te worden voor wat ze kunnen, wat ze doen en wat ze mogen. Om hun vleugels te spreiden. Ze zijn altijd onderdrukt. Altijd. De generatie voor mij, die heeft ook het plaatje afgelegd. En die dacht ook, ja nou, weet je, het is toch best wel veel. Ik ga parttime werken. Toen kwamen parttimers. Het was ook even, als je de eerste die je deed, was ook raar. Maar ja, als je dan beseft, alles is duurder geworden. Als je kijkt naar 50 jaar geleden, niet eens 50, 30 jaar geleden, vergeleken met nu. Als we dit hadden geweten, hadden we vanaf toen geld gespaard. Maar dat wisten wij niet. We waren nog niet zo bewust. Maakt niet uit, of een huis gekocht of geïnvesteerd in iets. Maar weet je, het is, heel veel mensen denken zo, ik snap het. Het zou ook fijn zijn als ik ook ergens iets achter de hand had. Maar aan de andere kant denk ik mezelf, ik leef nu. Als je dan altijd bezig bent met de toekomst, dat is het waar het fout gaat bij die generatie. Je leeft niet in het nu. Je denkt te veel aan de toekomst. Je denkt aan het pensioen. Je leeft daar al. Snap je terwijl je nu hier leeft? Als ik hier in het nu ga staan, letterlijk, zou ik zeggen, ik wil werken. Want ik merk dat het werken mij gelukkig maakt. Ik wil iets betekenen voor een ander. Ik wil leven. Ik wil ook mijn eigen geld kunnen uitgeven en daarvan kunnen genieten. Leuke dingen doen. Anyhow. Dus dat voel ik me echt, als ik dat heb, voel ik me voldaan. Maar ik heb ook zoiets van, mijn werk moet niet meer van mijn tijd krijgen dan dat ik de tijd voor mezelf neem. Ik werk bijvoorbeeld 4 dagen in de week. Dus ga je zeggen, ik werk meer dan dat ik zeg maar voor mezelf ben, toch? Maar ik denk zo, 4 dagen gaan mij helpen om die 3 dagen 3 toffe dagen te maken van de week. En niet dat de andere dagen niet tof zijn, want ik heb een baan gekozen waar ik bij voel, ik ga niet naar werk. Ik ga niet naar werk. Ik ga mijn passie doen. Ik ga doen wat ik moet doen. Ik ga impact maken. Ik ga een zinvol leven leiden. Dat is wat ik doe als ik naar werk ga. Wanneer ik op werk ben, krijg ik heel veel energie. Ik krijg heel veel spirit, weet toch? Want het is werk waar mijn hart naar uitgaat. En hoewel ik heel erg slim ben en goed kan leren, heb ik alleen een mbo-diploma gehaald. Ik heb geen hbo. Ik heb ook niet heel veel certificaten. Maar ik heb heel veel levenservaring. En die levenservaring heeft mij gebracht bij het werk wat ik nu doe. Ik denk dat ik nog alles weet van mijn mbo-opleiding. Ik ga je eerlijk zeggen, ik weet niet eens of er iets blijven hangen is. Een rot herinnering aan heb is dat ik zoveel stages moest lopen. Dat je gewoon in een volwassen wereld wordt gegooid als kind. Want ik was een kind, ook al was ik 16 of 15, maakt niet uit hoe oud ik was. Ik was een kind. In het volwassen leven gegooid met allemaal volwassen mensen. Ik heb amper tussen volwassen mensen op school gezeten. Die overstap was voor mij te groot. En dan gaan hun denken, weet je, ze doet iets met mij. We gaan misbruik van haar maken, van haar goedheid. We gaan misbruik maken van haar naïviteit. We gaan gewoon misbruik van haar maken, want zij is jong en ze kan veel en ze wil veel. We gaan haar onder druk zetten. Want dat is letterlijk wat mij overkomen is op mijn stageplekken. Het was echt niet makkelijk. Dus als ik aan mbo denk, ik denk er niet met heel veel plezier naar terug. Nee, ik heb wel een hele goede vriendin van mij. Een van mijn beste vriendinnen daar ontmoet en die spreek ik nog steeds. Dat is 16, 17 jaar. Moet je nagaan, ik was 16 toen ik aan die opleiding begon. Maatschappelijke dienstverlening. En natuurlijk, het is wel richting waar ik nu werk, maar zoveel leer je niet hoor. Het is gewoon alleen maar geld uitgeven elke maand aan die school. Die heeft meestal goed houden, want als ze niet mogen geven ze je ook een laag cijfer. Dat is het eigenlijk, vriendjespolitiek. In alles zit het, in alles. Ik zeg het je. Ik werk dus nu in het onderwijs. Ik heb altijd in het onderwijs willen werken. Maar omdat ik heb geen hbo en ik heb een healing journey achter de rug. Ik was 10 jaar uit de running. Ik ben nu pas 32, ik ben er net uit. Dus mijn hele 20 jaar was voor mij gewoon heel depressief zijn. En bijkomen van mijn jeugd. En alle nasleep daarvan. En ik ben blij dat ik die tijd heb kunnen nemen. En dat ik nu geen spijt hoef te hebben dat ik geen hbo heb gehad. Waarom? Wat had het uitgemaakt in mijn functie wat ik nu doe? Want nu sta ik in mijn passie. Sta ik echt in mijn kracht. Ik ga met liefde naar mijn werk. De mbo is precies goed daarvoor gewoon. Die man waarmee ik een sollicitatiegesprek had. We zaten tegenover elkaar. Als hij nou een hbo of een mbo had, dat maakte hem helemaal niet uit. Hij wil een verschil maken. Hij heeft iemand nodig met passie, met vuur. Iemand die leeft. Dat heeft hij nodig. Kan hem wat schelen of het nou mbo of hbo is. Oké, voor mijn salaris. Oh, dat verschil is heel klein. Dus eigenlijk hebben ze ons echt een plezier gedaan.
door heel veel allochtone mensen naar de mbo te sturen. We hebben de minste schuld, hoeven niet alleen. Hè? Ik weet niet meer hoe het staat, maar de mbo's hadden in ieder geval meer voordelen dan de hbo'ers. Hbo'ers waren hoger geschoold. Hè? Die moesten ook alles zelf doen, net als hoe wij het waren. Ze moesten een onderzoek maken, een scriptie en al dat soort dingen. Hoofdpijn, groepjes, projectjes. En sommige mensen gingen van mbo naar hbo, hè? Moet je nagaan. We zitten eigenlijk goed gewoon, we zitten gewoon goed. We zijn nu de ruggengraat van Nederland. Want eerst gingen heel veel mensen toch strijden voor die hbo-opleiding. Hebben ze gedaan, ik ben echt trots op jullie. Do you? Ik zeg even tegen mijn mede-mbo'ers, heb geen spijt van het pad dat je hebt belopen. Geloof me, wij gingen sneller aan het werk. Sneller hebben meer ervaring opgedaan. Tegen het moment dat hbo's aan het werk gaan, zijn ze soms 23, 24, terwijl mbo'ers al soms 19, 20, 21 zijn. Dus we hebben al zoveel voorsprongen gehad qua werkervaring en ook nog levenservaring. Want zodra je begint te werken en je moet je eigen geld verdienen en je moet, opeens worden dingen duurder, je moet denken aan je belastingaangifte. Maar zodra je aan de grote mensenwereld gaat deelnemen, is het leven anders. Wij leven anders, snap je? Ik kon me ook niet identificeren met hbo'ers, weet je? Op een gegeven moment was ik klaar. En dan hadden ze hun iets van, ga je niet meer doen? Ik zeg, hoezo? Ik heb daar geen zin in. Ik vind school helemaal niet leuk. Ik vind dat naar school gaan echt een rotverplichting gewoon. Voor mij was het echt plicht doen en weer terug naar huis. Voor de rest, ik vind school helemaal niet leuk. Dan ga ik er nog 4 jaar van mijn leven aan besteden. Sorry. Not sorry. Nee, ik ben zo blij. Ik ben zo blij dat ik het niet heb gedaan. Ja, echt waar. Ik ben echt blij. Dus mbo'ers, jullie gaan zoveel waard. Toen merkte het op, we hebben te veel hoogopgeleide mensen. Er zijn te veel hoogopgeleide mensen. Het is gewoon zo. Met andere woorden, er zijn weinig mensen die nog het werk van de mbo's willen doen. Want iedereen wil toch hbo hebben. Nou, ga ook maar iedereen hbo betalen. Dat kost de overheid veel te veel. Dus nu, wat gebeurt er? Klusjesmannen, timmermannen, mensen van het riool, dierenbestrijding, bij weet ik het allemaal. Al die banen waar mbo'ers voor werden ingehuurd. En waar Nederland van dacht, ga jij maar lekker mbo doen, we don't need you. Nu dat je ons mist, kom je daar heel snel op terug. En daarom weet ik altijd, wat je ook doet in dit leven, je gaat gewoon humbled worden. Als jij denkt dat je hier staat, je gaat gewoon humbled worden. Het leven gaat je vanzelf humbelen. En nu humbelt het gewoon een heel land. Wake up. Wake up. En dat is die generatiekloof waar ik het over heb. Merk je dat ook? Ben je ook blij met het feit dat je geen kinderen hebt? Dat je niet getrouwd bent, dat je alleen woont? Dat je zelf werkt, dat je dingen doet die je leuk vindt? Ja. Hoe denk jij daarover? Ze moeten niet vergeten dat, ondanks dat wij het misschien financieel makkelijker kunnen redden omdat wij andere keuzes hebben gemaakt, betekent niet dat generatietrauma's breken, het anders doen dan al die voorgaande generaties, geen druk op ons heeft mentaal. Dat het niet mentaal niet zwaar is. Dus het is mentaal heel erg zwaar. Maar we hebben elkaar, we hebben het internet. Waar jullie klagen over dat mensen veel op internet zitten. Ik ben blij dat het internet er is. Want internet geeft mij toegang tot een zo'n groot community. Ik kan inspiratie halen van vrouwen uit India. Van vrouwen uit China, uit Noord-Korea, uit Amerika. Al versta ik ze niet, kan ik een app downloaden die het geluid voor mij gaat vertalen naar het Nederlands. Tot zoverre helpt het internet ons. En wij zijn daar zo blij mee. Dus als je ons vaak op onze telefoon ziet, is het omdat wij met de mensen aan de andere kant van de wereld connecten. En natuurlijk zijn er ook problemen. Ja, bij de jeugd zie je dat het moeilijk is om ermee om te gaan. Ik werk in het onderwijs, ik zie het. Kinderen kunnen niet van afblijven of van die telefoon afblijven. Ja, ze zijn aan de telefoon gekluisterd, maar dat is ook kind-eigen. Het hoort bij kind zijn. Wat deden kinderen vroeger anders dan nu? Vroeger gingen ze ook dingen te veel doen. Te veel tv kijken. In mijn tijd ging ik te veel tv kijken. Ben ik er slechter van terechtgekomen? Tuurlijk, ik heb dingen moeten meemaken, maar iedereen maakt shit mee. En dat is het met de generatie van daarvoor. Ze zijn gewend aan dat als je een bepaald pad loopt, dat je dan zekerheid hebt. Maar je hebt geen enkele zekerheid in het leven, niks. Je ziet het ook gewoon, je hebt geen zekerheid. Kijk hoe de economie verandert. Je hebt er geen zekerheid in. Snap je? Bepaalde dingen moet je loslaten. Ik zeg niet dat je roekeloos moet gaan leven. Ik heb het over balans natuurlijk. Maar het internet hoef je niet af te schrikken, omdat kinderen daar moeite mee hebben. Omdat kinderen moeite hebben met balanceren en tijdindeling. Daarvoor gingen ze misschien te veel radio luisteren. Te veel boeken lezen. Te veel buiten spelen. Te veel verstappertjes spelen. Weet ik het. Kinderen zijn zo. Kinderen kunnen geen maat houden. Daar zijn ze kinderen voor. Maar geloof me, over een paar jaar gaan we zeggen, het is er toch goed gedaan. Want nu gaan we weer de volgende generatie optillen.
We moeten niet zoveel wantrouwen hebben in de jeugd of in de generaties die jonger als ons zijn. Niet op ze neerkijken, want at the end of the day, alles wat nieuw is, moeten wij ook nieuw leren. Maar voor hun is het op het moment niet nieuw, voor hun is het gewoon de basis. Hun gaan ons de nieuwe basis uitleggen van hoe de wereld gaat draaien. Wij moeten een stap terugnemen en denken, weet je, we hebben al gedaan wat we moesten doen. Wij kunnen nu doen wat wij moeten doen. Iedereen heeft daar een keuze in. Ik zeg niet wat je moet doen, maar je moet iets doen voor jezelf. Dus we kunnen best gewoon terugkeren naar die kant, dus niet ver van hun. Kunnen we ons liever omdraaien en naar hun kijken. Maar wat zijn jullie aan het doen? Leer ons wat jullie doen. We willen graag weten hoe jij nu in het leven staat. Ook al heb ik heel veel ervaring en kun jij van mij leren. Ik wil heel veel van jou leren. Die houding moeten we hebben. Als we dat zouden doen, de jeugd is de toekomst. Zeggen mensen dat niet altijd? En dan gaat de overheid de jeugd zo belasten door hoeveel examens en tentamens en schulden maken om je studie te kunnen betalen. Op een kamer wonen, terwijl je nog niet klaar bent om op jezelf te wonen. Oh, die moeilijke dingen. Is het dat waard? End of the day? Think about it. Think about it. Laat je kinderen los. Laat ze fouten maken. Kinderen zijn niet dom. Kinderen zijn heel slim. Kunnen goede keuzes maken. Ze kunnen overdag dingen doen. En als kinderen fouten maken en ze denken, dit wil ik niet meer, kan een kind bedenken, oké, volgende keer moet het dus anders. En zo komt die volwassenheid. Dus moet je die kinderen wel los kunnen laten en niet alleen denken dat internet een onveilige plek is. Kijk, als ik les zou geven en ik zie het wel eens in de les, zou ik zeggen, ga die laptops weg. Maar aan de andere kant denk ik, ja, hoe kan ik het zo voor zorgen dat zij krijgen wat ze nodig hebben, in plaats van mijn visie op hun te drukken. Ik probeer daar een middenweg in te zoeken, want als ik mijn visie op hun ga drukken, dat werkt niet, ik raak ze kwijt. Ik raak de kinderen kwijt. En dat zie ik ook gewoon bij andere collega's. Je wilt zo graag het op jouw manier doen, zoals jij het kent, wat voor jou heeft gewerkt toen de tijd. Want jij doet het ook anders dan diegene voor jou. Maar nu zijn er generaties na jou die het heel anders willen. En die niet klikken met het oude systeem waar jij nog in denkt. Dus je moet je aanpassen aan de jeugd. De jeugd heeft jou nodig op een manier dat je ook gaat mee ontwikkelen. Want ook al zijn we geen kinderen meer, we kunnen heel goed leren en nadenken. Als een kind dat kan, kunnen wij het ook. Wij moeten in plaats van dat kinderen van ons moeten leren, wij horen van die kinderen te leren. Kinderen zijn nieuw. Kinderen hebben een frisse blik, frisse wind. Ze hebben niet zoveel dingen meegemaakt, dus ze denken logisch. Die stappen naar bevrijding zijn voor hun veel korter dan voor ons. We moeten hun dat ook gewoon gunnen. En daarmee wil ik de blik deze video afsluiten.